allemaal. Ja, hallo luidjes, daar zijn we weer. Welkom bij deze nieuwe vlog weer. Travelers, Erwin en Sweetje. Ja. Ja. Wat hebben we in deze film? Nou, we gaan de Aguila's weer verlaten. We nemen een afscheid van Henk en Maria. Ja, het was heel gezellig, een hele week. Ja, heel leuk gehad. Ja. En we gaan naar deze plek, Lorca. Prachtige camperplek. Prachtige camperplek. Nieuwe camperplaats, ze zijn er nog niet lang, 3 maanden hoorden wij. En het is geweldig hier. Heel mooi. Ja, en we merken ook dat, dat konden we wel zien in Aquila's, dat het heel druk is. Ja. En gelukkig hadden Henk en Maria een plekje voor ons gereserveerd, want anders was het ook niet te doen op die camping. En, ontzettend druk, die hele kust. Langs de kuststrook is het ook allemaal en dan word je weer weggestuurd door de politie. Dus dat willen wij niet. Dus wij zijn ook niet armlastig. Dus wij gaan gewoon dan lekker op een betaalde camperplaats staan. Maar die hele kust die wordt genield eigenlijk. Ja. Zoveel campers staan. Ja, niet normaal. En ik denk ook niet dat iedereen nou zich volgens de regels gedraagt. Maar goed, dat maakt ook niet uit. Dan moet iedereen maar voor zich weten. Ja. We staan hebben we hier verder? Hartstikke mooi. Gisteren hebben we een storm gehad. Het hele winkeltje in elkaar gewaaid. We hebben met elkaar meegeholpen. Ja. En we hebben al gefietst. Het is hier leuk. We hebben leuke mensen ontmoet. Ook van een vloggerstel. Camperleven, droomleven. Ja, ga daar ook eens naar kijken. Misschien kom je ons dan ook nog wel tegen in de film. Nee, camperleven, droomleven. Hele leuke mensen. Mario en Helma en hun hondje Torin. Ja. Heel leuk. En die hebben eigenlijk ook een beetje hetzelfde leven als wij hebben. En we leven ook in de camper. Ja. Nou, wij wensen jullie veel plezier met deze vlog. Ja, ga maar lekker kijken. Nou, we zijn bijna klaar om weer te vertrekken van deze plek, van dit plekje. Het is weer gelukt om eruit te komen. Zonder schade. Zonder schade. Nou, Erwin is de fietsen aan het opzetten. En dan kunnen we zo vertrekken. Op naar weer een nieuwe plek. Het is helemaal niet koud. Maar jammer genoeg wel bewolkt. Dat kan nog veranderen. Kijk, leuke eend. Oh, zeg, kijk, dat ding heeft ze ook al in. Oh. Ah, nee, dat doet die vrouw. Nee, dat heeft ze echt. Oh. Nou, we gaan weer weg. We worden uitgezwaaid door Henk en Maria in Bietkamp. Doei! Doei! Nou, ik kende ook weer dit nou. Weg. Oh, prachtige landweggetjes door de bergen. Misschien is hier nog wel een huisje te koop. Ja, wel op knappertjes. Nou, daar beginnen we niet aan. We komen hier aan op de camperplaats. Erwin vond dat hij nog een klein centimetertje naar voren moest. Het is een soort oase van rust.
Het is... Het lijkt me wel heerlijk hier. Je bent in de bergen. Nou, we zullen het zien. Moest je nou kijken wie er ook zijn? Dit hadden wij niet afgesproken, maar dit is wel zo bijzonder. Humor toch? Nou, zeg dat wel. En die jongen hier die is al een waterleiding voor ons aan het aansluiten. Ik denk ik ga in mijn rugzak weggooien hier. 34%. En dan loop ik hierheen en dan zie ik al mijn broertje. Ja. Gratia. Hij heeft de waterleiding even aan. Hij gaat veel water. Ja, veel water. Super, hè? Super. Wij hebben het niet. Heb ik nog nooit gehad. Wij ook niet. En wij ook niet. Great. Thank you. Gratia. Nou, we zijn geïnstalleerd. En ik ben al aan het koken. Erwin heeft de keuken even neergezet alweer. Nou, het weer nog en dan is het helemaal perfect. Dat denk ik ook wel, liever door. We hebben gisteren elk één gewonnen. Oké. Okay. Nou, veel succes allemaal. Oh, twee. Erwin heeft het eerste spelletje verloren. En het geeft de baan even weer van de Schilderboer, zodat wij hier een mooie nieuwe start kunnen maken. Dankjewel, Erwin. En het bleef nog lang. Onrustig. Hallo. Goedemorgen. Lawaai. Kijk eens wat mooi. Lawaai. Morgen, Petra. Morgen. Ja, natuurlijk. Nee. Kijk eens. Kijk eens hoe prachtig hier de zon opkomt. Heel mooi is het hier hoor. Erwin gaat even brood halen. Hier is namelijk een broodservice. Dus je kunt gewoon een broodje bestellen. Kijk, zwembad is er ook. We hebben heerlijk geslapen. Even daar aan elkaar en dan kun je ja, maar dat kunnen jullie ook niet aan. Nee. Lekker, ze gaan weer weg. Ik ben er drie met mijn naam allemaal weg. We hebben afscheid genomen. Ieder doet wat hij wil, dan heb je ook niet shit. Ze gaan vertrekken, mensen. Je bezem. Nee, Willem en Tilby zitten af achter ons. Of we dan wel de bezem laten nog af. En zij gaan ook vertrekken. Zijn we weer alleen? Ik voel me zo verdomd alleen. Ja. Zo, eindelijk rust. Doei doei! Lorca!
een mooie hoppen. Ja, leuk. Doe. Voorzichtig. Hey. Doe. Ga weer kom. Ga weer kom. Oh god. Doe. Doei. Moet je nog lozen? Ja. Oké. Okay. Oh, stel hem in de rij. Ja, lozen. Hey, doei. Hij hoeft je niet. Kijk, hier is de... Lazarette. De eerste wasmachine is voor hondenspullen, zeg maar. Dog laundry. En deze twee zijn gewoon wasmachines. Het is €3, maar als je hier langer blijft dan 2 dagen of 3 dagen, dan mag je 2 keer gratis wassen. En dan gaan we nu even naar het winkeltje. Want je moet hier brood bestellen. Oh, het is hier druk. Kijk, je kan hier wat dingetjes kopen. En je kan hier brood voor de volgende dag bestellen. Hey. Ja. Doet hij het al? Ja, doet het al. Nou, we hebben hier mensen en die is... Fans. We hebben nu een meet and greet. Ja. En wie zijn jullie? Ja, Mario en Helma. En jullie hebben ook een vlog, toch? Ja, ja. Een kleintje. Hoe heet die vlog? Droomleven Camperleven. Dus hartstikke leuk. Abonnees, volgen kijk allemaal. Kijk even naar Droomleven Camperleven. Ja, maar we zijn niet zo leuk hele als ze. Hele leuke. Ja, hoor. Ja, want die zijn beginners, hè? Ja. Heel leuk. Hebben ook hun huis al verkocht. Ja, ja klopt. Ja. Nou, vanaf... De camperplaats even naar de Spar geweest. En nu zien we dit tafereeltje weer. We gaan weer verder. En zo gaan we weer naar onze camperplaats. Midden in de bergen. Nou, ik sta hier nu op de camping in Spanje en er is een enorme camper is hier binnen gereden. En de owner van deze camper is... wie spreekt hij dat uit? Groenhimmel? Groenhimmel. Dus, in Engels Green Sky. Green Sky. Maar dat is Groenhimmel en dat kunnen ze ook beobachten op YouTube. En wat is dat YouTube adres? YouTube-adres is Groenhimmel. Yes. Groenhimmel. En die gaan met die kinderen gaan ze naar Marokko en dan gaan ze naar Azië. En ze kunnen dat, jullie kunnen dat volgen. Hun hebben dus een YouTube-kanaal en dan kun je volgen waar zij allemaal heen gaan. Het is heel raar weer. Het is wel 22 graden, denk ik. Maar het waait ontzettend. Het gaat steeds harder waaien. Heel apart weer. Nou, kijk, slim als wij zijn, hebben wij vandaag een lekker bed verschoond. En je kunt erop wachten dat het weer droog is. Ja, het is heel raar, want het is bloemleeg. Ja. Het is hartstikke warm. Ja. Kijk, wat daar. Ja, klopt. Nou, je kunt er eigenlijk op wachten dat het weer droog is. Dus
dat is een hartstikke mooie wasdag. We gaan de camper bij ons nou uit. En wat doe je dan op zo'n middag? Hè? Camper poetsen. Mario heeft weer iets. Ja. Nou, dat wordt even uitgeprobeerd. Een stripje wordt weer heel mooi schoon. Dus ik laat ze lekker met rust en ze gaan lekker aan de slag. Hey. Ja? Ja, het kost wel wat, maar ik heb personeel ingehuurd hoor. Ik begin er niet meer aan. Is dat het dus makkelijk? Ik heb nu iemand die was hier in de buurt en die heeft een poetsbedrijf. En ja, die vlog toevallig ook nog. Oh ja? Ja, iets met camper, dromen of zo. Hoe heet die vee? Ja. Camperleven. Droomleven camper. Droomleven camperleven. Dus kijk daar ook eens naar. Droomleven. Mario en Helma. En we gebruiken Eurowax. Eurowax gebruiken ze. En dus, als je de vlog wil zien, dan moet je die. Van Erwin en Greetje bekijken. Nee. Nee. Ja, hun vlog moet je bekijken dat ze zo'n waterding installeren. Oh, dat is echt lachen. Leuk, die is lachen. Ik denk dat ze daar de meeste abonnees bij hebben gekregen. Ik heb me nog nooit zo verschut gezet. Nou, wat zeggen we dan? Dit was hem weer. Ik zou ze zeggen, tot volgende week. Tot volgende Duimpje. Week. En abonneren kost niks, is gratis. Nee, voor ons leuk, dus abonneren. Ja, en elke zondag 9:30. Dus, doei! Doei!